Ja, de microfoon deed het niet, daarom batterie is op. Die heb ik hier even zo doen. We trekken onze consumptie op. En over 4 minuten gaan we naar buiten, naar het grote pleintje, voor de onthulling van de bronzen vastelovend. Het wordt lastig als gedachte, want de centen die rollen toch niet zo makkelijk naar ons toe. Die rollen makkelijk weg. Ja. Prinsen, ministers en opperwok, mag ik u verzoeken de midden de filevlag weg te nemen, zodat we kunnen zien. En dan nu kunnen we dadelijk even op de gemaakt bekijken. Moet ik nog zeggen dat we straks, we zitten nu met Leeg van Dennis Blom en ook met dit geluid. Jeugdminister bij Glen van der Heijden in 2001. Zeg ik het goed? Goed gestudeerd hè, joh. 2001. Een echte carnavalist in hart en nieren. Ken van Loo, je herkent hem allemaal. De pap van den die overal de luze te vreutelen. Een richtige carnavalist had het overgedragen aan zijn zoon. Ook vandaar dat Ken vandaag hier had toegezegd toe te treden tot de carnavalsociëteit in Werelderville 1879. En wie gezag, jullie lopen een beetje naakt erbij. Ik zou graag van de voorzitter willen hebben om de jongens hun borstplaat om te hangen. En over een jaar moet je de eet afleggen. Maar nu hoeft ze dat ook niet. Werelderville, salut. Werelderville, salut. En wie die borstplaat, dat wil zeggen, nu al. Ook al is het pas over een jaar dat we officieel gaan stemmen, maar nu al dat ze voor eeuwig verbonden zijn met de vastelovend in Valkenberg. Ik zal nog niet zeggen met de Werelderville, want dat komt volgend jaar. En bij die borstplaat hoort natuurlijk een patch. Prins en minister, mag ik u verzoeken wie zijn patch op te zetten? Werelderville, salut. En natuurlijk ook, onze Ken, ook natuurlijk de patch voor die. Werelderville, salut! Zie je, als ja, het moet officieel. We hebben 22 mannen. Allemaal even het munneke toe, want ik ga de microfoon overgeven aan onze opperbok, Gulden Humordrager 2000, onze burgemeester Martin Eurlings, zodat we officieel de vastelovend kan openen. Deze week is het gebeurd. Er is de Groot Valkenbergse dictionair is ten duip gehouden. 17 jaar lang hebben Wies Rode en Jacques Dris en al die lui, die hebben zich verdiept in de woord en de achtergrond en de uitdrukkingen. En ik heb tegen Jacques gezegd, we houdt hier nu de spirit van dan 17 jaar lang op te offeren met heel veel lui uit de kernen en de wijken. Zal ik zich dat zeggen? Alleen maar om ervoor te zorgen dat François Stevens en al die lui die tekenen jaarlijks voor de Mierleton, dat die het richtige Valkenbergs kunnen gebruiken. En zo kunnen we er weer tegenaan. En ik zou zeggen, jongens, het is nog fris. Het is nog even winnen. Maar we gaan er weer en we stonden weer samen voor. En fantastisch in dit Pantheon samen te vullen
wat vastenavond is, wat het kindsennemers vertellen, dat zit in dich, dat heb ze tegenwoordig gegaan. Ik zou zeggen, 3 keer alaaf voor de vastenavond van Valkenberg. Alaaf voor de militaire file. Alaaf voor Prins Jeroen en Prins Pim, minister Jordi En hier staan de winnaars, Geurig, Thomas, Mark en Camille. Jongens, laat eens horen. Er zijn natuurlijk heel jaar weer de nodige lui die opgeroepen worden om de marathon te maken. En er zijn ook alle voorzitters bij en alle presidenten die de marathon is. De jeugdprins Pim en Jordi, hoe zijn ze? Ook hun bijdrage staat hierin. Daarneven, in het digitale tijdperk, kreeg ze ongeveer 4000 foto's voorgelegd. En dan is het een kwestie van een week of 2 door die foto's heen lopen en dan weet ze wat ze moet zetten. Het wordt toch weer een karwei om even bij stil te staan. Ik was afgelopen weekend nog druk bezig. Ik ben toen weer een gek naar de drukker gegaan en heb het toen gegeven. En ze hebben toch weer verder gekregen om het vandaag hier papier te hebben. Het lag eigenlijk vrijdag al klaar, dus die werken alleen maar door de week. Maar ik heb begrepen van de drukker dat ze ook de nacht doorgewerkt hebben. Dus alleen maar om het vandaag weer mogelijk te maken om het hier te presenteren. Maar doe het weer, ik heb het fantastisch gemaakt, ik heb er toch stiekem in gekeken. Het is weer een geweldig blad, zo wie we elk jaar gewend zijn. Van onze François, mag ik trouwens een applaus voor hebben voor deze jong. Die helemaal niet meer in de file, de lange noos, die nog graag een vreugde hebben. Ik wil dat zelf weer. En minister Dennis. Goeze Alpenbok.